la la. Hij zingt door, waar hebben ze liggen? La la. Heerlijk plat, zing er door, wat is het op De eerste Limburgstalige popsong aan het verzouwen met die stomme gejodel. Ja, maar die kennen dat. Wie kennen dat? In Heerlijk kennen ze dat. Wie dat? Dat is de apres-ski versie van het Heugske. Sorry? De apres-ski versie van het Heugske. Speciaal voor al die achterlijke die morgen op wintersport gaan. Je hebt godverdomme een pan af. Je hebt de hersens aan het zweren. Je zit hartstikke gek, zit je. Je maakt de hele Limburgse cultuur kapot. Je moet godverdomme hier in Limburg blijven. Ik hoop dat terug de punt ligt. Volgens u. Ik hoop dat terug de punt ligt. En ik hoop dat de vrouw zwanger terugkomt van de skiën. Dat hoop ik. Volgens u. We zitten nog begonnen. Ik ben er met Sjeien. Ik ben er met Sjeien. Sorry. Beginnen we nog van u dan in? Godverdomme. Achterlijke storken dat ze best. Oh, kuttig en derftig. Hier gaat het om, Londentje. Hier gaat het om. Ja, hier, Londentje. Tony, wacht even. Time out. Schmied en Roet, dit is voor dich toch de laatste vanavond. Schmied en Roet. Hey, Ton, wacht even. De bus met de Limburgse vlag aan het zwaaien. Maar ik heb het opgezocht op vanaf 1903 zingen weer ons ouders, ons grootouders en de generaties daarvoor zingen een Limburgs volkslied. Waarin het bronsgroen eikenhout. Nu heb ze godverdomme een pan af. Als ze dat als Limburger durft te zingen in het Hollands, dan ben ik nog gek. Luister. Gerard Schwab gaat te zeggen, je kent tegen de kinderen of de kleinkinderen zeggen, opa, oma, die horen er toen bij, net wie het bestorming van de Bastille in Frankrijk, de revolutie begonnen is, zo is het ook hier hele begonnen. Een Limburgs volkslied wordt gezongen in het plat. Als ik toen ik dat hier met dat koel had, is een beetje geweldig, maar als ik zo rondkijk, zitten ettelijke lui, die hebben genoeg verstaan dat ze geschiedenis gehad hebben, die nog weten wie het woord in Berlijn, met de Moer, met de Brandenburger Tor. Met aan deze kant het Vrije Westen, aan deze kant het Oostblok met de Stasi. Stasi? Herlennen Stasi? Nee, de Stasi, de geheime dienst. Die film gezien, dat is neben der anderen. Dat is neben der anderen geweldig. De buren die loesteren naar de buren. De term zinvol geweld is niet voor niks in het leven geroepen. En waarom? We gaan het volgende doen. Je gaat dadelijk loesteren naar de buurman of de buurvrouw. Durf nog te zeggen in het Hollands, Henk Stijvers zet zo, hou hem op zijn pants. Het moet gezongen worden, het mag in het Herlisch in het Koelhollands. Het mag in het Voelenders. Het mag in het Zippers. Het mag in het Gelijns. Maar niet in het Maastrichts, godverdomme! Niet in het Maastrichts! Ik ben het niet, die zeggen allemaal, schroeten met! Zo willen we het hebben. Wow, in bronsgroen eikenhout. In de kroon, daar hebben ze meer aan. Of kalm nog eens meteen. Niet de ganse die appen. Niet appen, kalm meteen. Achterlijke wat gezien. Bah, ja, nu gaan ze beginnen met de neus. Oh, kut, man, je moet de tekst pakken. Oh jee, oh jee. In de neus, kijk, alles erbij. Oh jee, oh jee. Het is net die idee. Wie ik jou de jeugd doe, maar met jou.
Oh yeah.